wereld geloven in mij. Van harte welkom, u allen, op deze bijzondere avond, die wij beginnen in Gods naam. De Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van de Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest, zij met u allen. En met uw geest. In het begin van deze viering willen wij de 4 gazen aansteken. Dat is het symbool van onze verbondenheid. Verbondenheid van onze parochie. Mag ik dan Jan uitnodigen om de 4 kaarsen aan te steken? Van harte welkom, mede-parochianen, mensen die met ons via YouTube, via Facebook verbonden zijn met deze viering. Laten wij deze viering het mooiste van maken, dat wij ook thuis met God en met elkaar verbonden kunnen zijn. We vieren vandaag ons geloof, het grootste feest van ons geloof. Het laatste avondmaal van onze Heer Jezus Christus met zijn apostelen. Het is geen dogma dat wij vandaag vieren, maar een intens ervaring van liefde, van dienstbaar zijn. Van een zich wegschenkende liefde. Jezus houdt maaltijd met zijn apostelen. En uit een diepe genegenheid geeft hij hen het mooiste wat hij heeft. Zichzelf in dienstbaarheid door hun de voeten te wassen en tegelijkertijd in de gaven van brood en wijn. We mogen daar vanavond getuigen van zijn. Want hetzelfde gebeurt in dit uur. In een heel bijzondere avond. Deze viering zal een klein beetje tweetalig zijn, Engels en Nederlands. Welcome everyone who are joining us via YouTube and via Facebook on this celebration on this Monday, Holy Thursday. What we celebrate today is the last meal that Jesus had with his disciples. The meal was a great experience of Jesus, of his service and of his love. A total dedication and total love that Jesus showed on that evening. What he does is that he washes the feet of the disciples and he also gives his body and his blood as something that we can remember each and every day. And that symbol that we celebrate even today. Vanavond is ook de dag van de Eucharistie. En ook de dag van de priesters. Mag ik jullie allemaal uitnodigen voor onze priesters te bidden. We hebben hem nodig in onze parochies. We hebben ook nodig in onze samenleving. Daarom mijn oprechte vraag aan jullie, verzoek aan jullie om alle priesters in de Augustinus-parochie, maar ook in andere parochies te bidden. Today is also the day of Eucharist, installation of the Eucharist, and also of priesthood. Please remember all the priests that you know, all the priests, those who have died recently. That the blessings of the Almighty Lord be upon all the priests who do the service of the Lord in our society.
om deze viering goed te kunnen vieren, vragen wij nu Gods vergeving. You are sent to heal the contrite of heart. Kyrie eleison. Kyrie eleison. You came to call sinners on. Christ eleison. Christ eleison. You are seated at the right hand of the Father, to intercede for us, to intercede for us. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Mogen de almachtige God zich voor ons ontfermen, onze zonden en onze fouten ons vergeven en ons geleiden naar het eeuwige leven. Amen. Eer aan God in den hogen. En vrede op aarde aan de mensen die het lief heeft. Wij loven u, wij prijzen en aanbidden u. Wij verheerlijken u en zeggen u dank voor uw grote heerlijkheid. Heer God, hemelse koning, God almachtige Vader. Heer, enige geboren Zoon, Jezus Christus. Heer God, Lam God, Zoon van de Vader. Jij die wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Jij die wegneemt de zonden der wereld, aanvaard ons gebed. Jij die zit aan de rechterhand van de Vader, ontferm u over ons. Want gij alleen zijt de heilige, gij alleen de Heer, gij alleen de Allerhoogste, Jezus Christus. Met de Heilige Geest in de heerlijkheid van God de Vader. Amen. Laat ons bidden. Liefdevolle en barmhartige God, dit is het uur waarop wij laatste avondmaal gedenken. Toen is uw Zoon begonnen het gastmaal aan te richten van zijn liefde voor de mensen. En met de dood voor ogen heeft hij ons zijn offer toevertrouwd tot aan het einde van de dagen. Laat ons uit dit zo grote teken de kracht putten tot liefde zonder grenzen en tot eeuwig leven. Door onze Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst, in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Amen. De eerste lezing en het evangelie staat in 2 talen. Op de eerste bovenbalk staat in het Nederlands, op de benedenbalk staat in het Engels. De tweede lezing wordt in het Engels gelezen, maar de eerste lezing en het evangelie wordt in het Nederlands gelezen. En laten wij nu luisteren naar de eerste lezing, gelezen door Pater Gilbert Razzoon.
Eerste lezing uit Exodus. In die dagen richtte de Heer het woord tot Mozes en Aaron in Egypte en sprak: Deze maand moet gij beschouwen als de beginmaand, als de eerste maand van het jaar. Maak aan heel de gemeenschap van Israël het volgende bekend. Op de 10e van deze maand moet ieder gezin een lam uitkiezen, ieder huis een lam. Als een gezin te klein is voor een lam, dan moeten ze rekening houden met het aantal personen, samen doen met hun naaste buurman. Bij het verdelen van het lam moet er rekening gehouden worden met ieders eetlust. Het lam moet gaaf zijn, van het mannelijk geslacht en eenjarig. Je kunt er een schaap of een geit voor nemen. Je moet de dieren vasthouden tot aan de 14e van de maand. Dan moet heel de verzamelde gemeenschap van Israël ze slachten in de avondscherming. Vervolgens moet gij wat bloed nemen en dat uitstrijken over de beide deurposten en over de bovenbalk van de deur van alle huizen, waar het lam gegeten wordt. In dezelfde nacht moet het vlees gegeten worden, op het vuur gebraden. Het moet gegeten worden met ongezuurd brood en bittere kruiden. En dit is de wijze waarop gij het lam moet eten. Uw lendenen omgord, uw voeten geschooid en uw stok in de hand. Haastig moet ge het eten, want het is passen voor de Heer. Deze nacht zal ik door Egypte gaan en alle eerstgeborenen van Egypte, zowel mensen als dieren, zal ik slaan. Aan alle goden van Egypte zal ik het vonnis voltrekken. Maar het bloed aan de huizen zal een teken zijn dat gij daar woont. Als ik het bloed aan uw huizen zie, zal ik bij u voorbij gaan. Geen vernietigende plaag zal u treffen, als ik Egypte sla. Deze dag moet gij tot een gedenkdag maken. Ge moet hem vieren als een feest ter ere van de Heer. Van geslacht tot geslacht moet ge hem als een eeuwige instelling vieren. Woord van de Heer. Wij danken God. Mijn God zijt gij, u wil ik danken, mijn God, u in de hoogte steken. Ik spreek u uit, ik noem uw naam, zo waar als ik leef. Mijn God zijt gij, u wil ik danken, zo waar als ik leef. Ik was gevangen en riep God, en hij heeft mij geantwoord. Hij heeft mij de ruimte gegeven, hij komt voor mij op als een vriend. Mijn God zijt gij, u wil ik danken, zo waar als ik leef. Beter te schuilen bij God, dan te vertrouwen op mensen. Beter te schuilen bij God, dan te vertrouwen op macht. Mijn God zijt gij, u wil ik danken, zo waar als ik leef. Ik was geslagen, maar God heeft mij overeind geholpen.
Mijn God zijt gij, u wil ik danken, mijn God, u in de hoogte steken. Ik spreek u uit, ik noem uw naam, zo waar als ik leef. Mijn God zijt gij, u wil ik danken, zo waar als ik leef. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, I received from the Lord what I also handed on to you, that the Lord Jesus, on the night he was handed over, took bread, and after he had given thanks, broke it, and said, "This is my body that is for you. Do this in remembrance of me." In the same way also the cup, after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the death of the Lord until he comes." The word of the Lord. Thanks Thanks be to God. Please rise to honor the Holy Gospel. Een nieuw gebod geef ik u, zegt de Heer, dat Hij elkaar lief hebt, zoals ik u heb liefgehad. De Heer zal bij u zijn. Lezing van het Heilige Evangelie volgens Johannes. Lof zij u, Christus. Het paasfeest was op handen. Jezus die wist dat zijn uur gekomen was om uit deze wereld over te gaan naar de Vader. En die de zijnen in de wereld bemind had, gaven een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. Onder de maaltijd, toen de duivel reeds aan Judas Iscariot, de zoon van Simon, het plan had ingegeven om hem over te leveren, stond Jezus van tafel op. In het bewustzijn dat de Vader hem alles in handen had gegeven, en dat hij van God was uitgegaan en naar God terugkeerde, legde hij zijn bovenkleren af, nam een linnen doek en omgorde zich daarmee. Daarop goot hij water in het wasbekken en begon de voeten van de leerlingen te wassen en ze met de doek waarmee hij omgord was af te drogen. Zo kwam hij bij Simon Petrus, die echter tot hem zei: "Heer, wilt hij mij de voeten wassen?" Jezus gaf hem ten antwoord: "Wat ik doe begrijpt hij nu nog niet, maar later zult hij het inzien." Toen zei Petrus tot hem: "Nooit in der eeuwigheid zult hij mij de voeten wassen." Jezus antwoordde hem: "Als hij u niet door mij laat wassen, kunt gij mijn deelgenoten niet zijn." Daarop zei Simon Petrus tot hem: "Heer, dan niet alleen mijn voeten, maar ook mijn handen en hoofd." Maar Jezus antwoordde:
wie een bad heeft genomen, behoeft zich niet meer te wassen tenzij de voeten. Hij is immers helemaal rein. Ook hij zijt rein, of schoon niet alleen. Hij wist immers wie hem zou overleveren. Daarom zei hij, niet allen zijt hij rein. Toen hij dan hun voeten had gewassen, zijn bovenkleren had aangetrokken en weer aan tafel was gegaan, sprak hij tot hen. Begrijpt hij wat ik u gedaan heb? Hij spreekt mij aan als leraar en heer. En dat doet hij terecht, want dat ben ik. Maar als ik, de heer en leraar, uw voeten heb gewassen, dan behoort ook gij elkaar de voeten te wassen. Ik heb u een voorbeeld gegeven, opdat gij zoudt doen zoals ik u gedaan heb. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Normaal gezien op een witte donderdag is er eerst de voetwassing. En daarna volgt de overweging van de pastoor. Omdat wij met coronacrisis zitten, helaas kunnen wij deze ritueel vandaag niet mee kunnen maken. Most of the time we have on Maundy Thursday the washing of the feet. Because of the coronavirus, this year we cannot have this ritual. For those of you who are watching, the homily is translated and it is there on the screen. You can read it. But I'll be doing my homily in Dutch. Lieve mensen, wie op de vrije markt succes wil hebben, die moet een perfecte service geven, dienstbaar zijn. De dienstensector kent in onze tijd, horeca noemen wij, een enorme groei. De verbruiker moet altijd voelen dat hij in het middelpunt staat. Hij wordt voortdurend met zorgen omgeven, behoed en gepamperd. De bedrijven investeren enorme bedragen opdat hun klanten zich goed zouden voelen. De bedienden, verkopers en verkoopsters volgen cursussen en seminars. Alles wordt gedaan om de groei van de firma te garanderen. Ook de pastoors moeten cursus volgen om juist in deze tijd te blijven. Vandaag gaan wij allemaal even bij Jezus op school. Ik wil mezelf en jullie allemaal even laten zien wat dienst aan de mensheid, zoals Jezus die bedoelt, er eigenlijk uitziet. De voetwassing, waarvan wij de beschrijving daarnet in het evangelie hebben gehoord, was daar eigenlijk een soort finale van. Jezus had in al zijn ontmoetingen met zieken, uitgestoten en onderdrukte mensen reeds lang de toon gezet.
Hij aanvaardt hen, alle mensen, als volwaardige, door God geschapen personen en neemt hen in de gemeenschap weer op. En dan, op de avond voor zijn dood, geeft Jezus nog eens zijn indrukwekkend bewijs van die levenshouding. Vrijwillig en onbeschermd buigt hij zich voorover in het stof en in het vuil van deze wereld. Jezus sluit niemand uit. Hij wast zowel de voeten van Judas als die van Petrus en de andere apostelen ook. Ook al verweert Petrus zich daar heftig tegen. Maar zo vormt Jezus zijn gemeenschap. Ook met zwakke, goede en zondige mensen. Beide, zowel Judas als Petrus, zullen hem later elk op zijn eigen manier verraden en verloochenen. En toch behandelt Jezus die beiden ook als de anderen en geeft hen een opdracht. Dezelfde opdracht voor iedereen, ondanks hun zwakheden en goedheden. Ik heb jullie het voorbeeld gegeven, opdat jullie zouden handelen zoals ik het heb gedaan, zei Jezus. De boodschap van de voetwassing is zeer duidelijk. Zet niet alles door met macht, bevelen en ongehoorzaamheid. Ware grootheid komt in dienstbaarheid en respect. Dat geldt vooral voor onze kerken, voor onze leiders. En voor alle christenen die Jezus na willen volgen. Voetwassing zou vandaag ook betekenen: laat u ondanks alle teleurstellingen toch steeds weer met de mensen in en riskeer het om hen uw vertrouwen te schenken. Dus zou voetwassing ook kunnen betekenen: uit dat slakkenhuis van teleurstellingen waarin wij ons toch zo graag terugkeren, uitbreken en op de mensen toegaan, om dienstbaar te zijn. Maar voetwassing kan ook betekenen zich ook met die mensen inlaten die door de maatschappij uitgeschreven zijn. De voetwassing is dus geen spectaculaire, opzienbarende gebeurtenis. Voor Jezus behoort zij tot het leven van alle dag. Dat deed hij van de eerste dag tot zijn dood toe. Bemin je naaste, dat is zijn advies. Bij jullie moet het anders zijn, zei hij ook. Uit deze basisgedachte, uit deze richtlijn van Jezus is de kerk waar wij allemaal toe behoren voortgekomen. Ondanks onze crisistijd kunnen wij elkaar dienstbaar zijn. Kunnen wij ook anders denken en mensen anders helpen. Ook op een afstand. Wanneer wij er gewoon maar in zouden slagen om de richtlijn
van Jezus in onze eigen rangen toe te passen en voor te leven, dan is dat al opgave genoeg. En daarna, maar ook pas daarna, hebben wij het recht om van anderen iets te vragen. Amen. We brengen bij onze Heer al onze noden en gebeden. Wenden wij ons tot God, de Vader, de leven en dood van zijn Zoon liefdevol heeft aanvaard en ook onze gebeden zal verstaan. Voor de geloofsgemeenschap van Jezus Christus, dat de Eucharistie als bron en hoogtepunt van kerkelijk leven ervaren mag worden. Mysterie van het geloof. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor de wereld waarin mensen elkaar het licht in de ogen niet gunnen, die de ander het brood uit de mond roven, die meedogenloos heersen over anderen, dat zij tot inkeer mogen komen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor onszelf, dat wij door deelname aan het Paastridium gesterkt worden, om elkaar en deze wereld naar Jezus' voorbeeld in liefde te dienen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor de intenties van onze gemeenschap. Voor de zieken. Voor onze dierbare overledenen. En wij noemen Geert Sitters, Paulien de Reuver van Run, Chef Gulix en Kees de Bie. Dat zij mogen delen in de verrijzenis van onze Heer. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. En bidden we samen. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze vertwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden. Wees ons uw volk nabij en genade, nu wij allen de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die dit virus hebben opgelopen. Wij bidden voor hen om hoop en genezing. Wij bidden voor hen die aan de gevolgen van dit virus zijn overleden, dat zij bij u geborgen mogen zijn. Wij bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbaar bestuur, dat zij uw nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk, ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons, en dat Hij met ons zijt, nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat wij ons altijd zonder aarzelen overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid, door Christus onze Heer. Amen. Almachtige God, we danken u voor leven, dood en verrijzenis van uw Zoon. Laat ons tot in lengte vandaag aan het mysterie van ons geloof blijven vieren, opdat wij met hem eens mogen deel hebben
aan het hemels gastmaal. Dat vragen wij u door Christus onze Heer. Amen. Become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed are you, Lord of all creation. Thanks to your goodness, this wine we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the crown of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Bid, lieve mensen, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door onze goede en barmhartige Vader. Mogen we weer van vrouw aannemen, tot Tot we de van zijn naam, tot we zijn van ons in de wereld zijn heilige kerk. Laat ons bidden. Heer, wij bidden u dat wij altijd op waardige wijze deelnemen aan dit mysterie. Want telkens als wij de gedachtenis van dit offer vieren, wordt de verlossing voor ons werkelijkheid. Door Christus onze Heer. Amen. De Heer zal bij u zijn. Verheft uw hart. We zijn met ons hart bij de Heer. Brengen we dank aan de Heer onze God. Hij is onze dankbaarheid. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal door Christus onze Heer. Hij priester bij uitstek, die in eeuwigheid blijft, heeft gezegd hoe zijn offer moet voortleven. Hij heeft zichzelf aan u opgedragen als offer voor onze verlossing. Ons heeft hij bevolen voortaan dit offer aan te bieden om hem te gedenken. Als we dan eten van dit lam, dat voor ons is geslacht, worden wij geestelijk sterk. Als we drinken van zijn bloed, dat voor ons is vergoten, worden wij innerlijk rein. Daarom, met alle engelen, machten en krachten, met allen die staan voor uw troon, loven en aanbidden wij u, vol vreugde. Heilig, heilig.
onze Vader, wij danken u met heel ons hart, want hij hebt ons tot leven geroepen, hij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In hem zien wij uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossende woord, uw helpende hand. Nooit willen wij vergeten hoe hij één werd met ons in lijden en dood. Onze last maakt hij tot de zijne, zijn trouw werd de onze. Blijven zijn wij u dank verschuldigd om hem. Hoor onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest. Dat zij voor ons het lichaam en het bloed worden van uw veelgeliefde Zoon, Jezus Christus. Toen het Pasfeest op handen was, op deze avond kwam ook zijn uur. Hij had de zijnen in de wereld bemind. En nu gaf hij een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. Op die avond, in het bewustzijn dat hij van u was uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen. En zijn ogen opgeslagen naar uw God, zijn almachtige Vader. De zegen uitgesproken. Het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neem en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook op die avond, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neemt deze beker en drinkt hier allen uit. Want dit is de beker van het nieuwe eeuwigdurende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Als wij dan eten van dit brood en drinken uit deze beker, verkondigen wij de dood des Heeren, totdat hij komt. Trouw aan dit woord, Vader, gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. We bidden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl we vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend uw Vader, de trooster en helper in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen en verruim onze liefde. Raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij uw Vader voor uw heilige kerk. Beschermer en leid haar. Geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan Paus Franciscus, aan onze bisschop Johannes en aan allen die hij als herders in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk in uw goedheid ook degenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. En vergeet niet hen die door de dood van ons zijn heen gegaan. Samen met heel uw volk, met de Maagde Maria, de moeder van de Heer, met de apostelen, martelaren, met de heilige Augustinus, Michael, Willibrordus, Francis en Lucas en al uw heiligen, samen ook met allen ter wereld, die op u hun vertrouwen hebben gesteld.
vragen wij om uw barmachtigheid, erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank door Jezus, uw Zoon, onze Heer. En door hem, en met hem, en in hem, zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu, en tot in eeuwigheid. Amen. Laten wij bidden tot God onze Vader, met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede en vreugde in onze dagen, dat wij gestuurd door uw barmachtigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust. Hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. En we bidden om vrede, vrede voor ons allen. Deze moeilijke momenten van lockdown. En onze teleurstelling dat wij niet deze dagen naar de kerk kunnen gaan. Bidden wij tot God om vrede voor ons allen en voor onze wereld en medemensen. De vrede des Heren zij altijd met u. En met uw geest. Jezus heeft zijn liefde aan ons liet zien op die avond. Laten we ook zijn liefde laten zien door onze kleine daden en door onze kleine woorden ook. Laten we elkaar vrede toewensen. Vrede, jullie allemaal. Vrede. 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 Liefde. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld, Ontferm u over ons. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld, Ontferm u Over ons. Lam God, dat wegneemt de zonden der wereld, Geef ons uw vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren, zie het lam Gods, Jezus Christus, het levende brood. Hij gaf aan het kruis zijn leven, opdat wij eeuwig leven, goede leven van liefde mogen hebben. Hij die wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat hij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Degenen die met ons via YouTube en via Facebook verbonden zijn. U kunt het gebed die op het scherm staat in stilte bidden.
wij duur verdienen. Ons lichaam, ons geld, ons goed. Het brood van ons samenleven, die schamen we overvloed. Dat brood dat wij moeten eten, om niet verloren te gaan. Wij delen het met elkaar, ons hele mensenbestaan. Jij deelt het met ons, zo deelt gij uzelf aan ons uit voor goed. Een mens om nooit te vergeten, een God van vlees en bloed. Laat ons bidden. Barmachtig en liefdevolle God, schenk ons de genade dat wij eens mogen genieten van het eeuwig feestmaal, zoals wij nu gevoed worden aan dit avondmaal van uw Zoon, die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Amen. Nu wordt het altaar ontbloot. Tijdens dit zingen wij lied Ubi Caritas. Ubi caritas et amor, Deus vivas. Ubi caritas et amor, Deus vivas. Christus liefde heeft ons tot eenheid gebracht. Laat ons juichen en blij zijn in hem. Laat ons oprecht beminnen de God die leeft en van harte goed zijn met elkaar. Ubi caritas et amor, Deus vivas. Laat ons dus nu wij hier tezamen zijn, zorgen dat er geen verdeeldheid heerst, geen wrok meer, geen oneenigheid. Mogen Christus in ons midden zijn. Ubi caritas et amor, Deus vivas. O Christus, God, toon ons uw heerlijkheid, met uw heiligen die bij u zijn. Die vreugde zal zuiver zijn en zonder maat, en duren tot in eeuwigheid. Ubi caritas et amor, Deus vivas. De altaartafel is afgeround, ontdaan van alle versiering, als symbool van Jezus' totale ontluistering. Zo zal het met ieder van ons gaan, op een dag God alleen weet wanneer. Maar als wij net als Jezus vasthouden aan de trouw van God, zal het ook voor ons weer passen worden. De viering is voorbij. De maaltijd is gevierd. Nu richten wij onze aandacht op de realiteit van deze dagen. Verraad,
kruisweg, kruisdood en begrafenis. Hier kan niemand omheen. Maar als wij net als Jezus durven zeggen, uw wil geschieden, zal het ook voor ons weer Pasen worden. Bij het laatste avondmaal sprak Jezus tot zijn leerlingen. Voorwaar, voorwaar, ik zeg u, één van u zal mij overleveren. De leerlingen keken elkaar aan in het onzekere wie hij bedoelde. Een van de leerlingen, degene die door Jezus bemind werd, lag dik tegen Jezus aan. Simon Petrus gaf hem een teken en vroeg hem, wie bedoelt hij? Toen leunde deze tegen Jezus' borst en zei tot hem, hier, wie is het? Jezus antwoordde, hij is het aan wie ik het brood zal geven, dat ik ga indopen. Na het stuk brood te hebben ingedoopt, reikte hij het toe aan Judas Iscariot. En toen hij dit had aangenomen, voor te staan in hem. Jezus zei hem, wat gaat te doen? Het doe dat spoedig. Maar niemand van de aanliggenden begreep waarom hij dit tot hem zei. Omdat Judas de beurs hield, meenden sommigen dat Jezus hem opdroeg, koop wat wij voor het feest nodig hebben. Of dat hij iets aan de armen moest geven. Toen hij het stuk brood had aangenomen, ging hij terstond weg. Het was nacht. Na diens vertrek zei Jezus, kindertjes, nog maar kort zal ik bij u zijn. Gij zult mij zoeken. En zoals ik tot de Joden gezegd heb, waar ik heen ga, kan gij niet komen. Zo zeg ik het thans tot u. Simon Petrus zei tot hem, Heer, waar gaat hij naartoe? Jezus gaf hem ten antwoord, waar ik heen ga, kan hij mij nu niet volgen. Later wel. Petrus vroeg hem, Heer, waarom kan ik u niet terstond volgen? Mijn leven zal ik voor u geven. Jezus antwoordde, uw leven zal gij voor mij geven? Voorwaar, voorwaar, ik zeg u, nog eer de haan kraait, zal gij mij 3 maal verloochend hebben. Toen sprak Jezus tot zijn leerlingen, laat uw hart niet verontrust worden. De Vader zal u op mijn gebed een andere helper geven, om voor altijd bij u te blijven. De Heilige Geest. Hij zal u alles leren en u alles in herinnering brengen, wat ik u gezegd heb. Vrede laat ik u na. Mijn vrede geef ik u. Niet zoals de wereld die geeft, geef ik hem u. Laat uw hart niet verontrust of kleinmoedig worden. Ik ga heen, maar ik keer tot u terug. Als gij mij zoudt liefhebben, zoudt gij er blij om zijn,
dat ik naar de Vader ga, want de Vader is groter dan ik. Nu hier het gebeurt, zeg ik het u, opdat gij, wanneer het gebeurt, zult geloven. Veel zal ik niet meer met u spreken, want de vorst van de wereld is opkomst. Weliswaar vermag hij niets tegen mij, maar de wereld moet weten dat ik de Vader lief heb en dat ik handel zoals hij mij bevolen heeft. Staat op, laten we hier vandaan gaan.